Voor de jonge carnavalisten onderuit moet ik misschien zeggen, zoals ik de carnavalbroeken over de geschiedenis van ons carnaval van vanaf de Appelijn. Want in 1950 was ik graag in het carnaval. Dat is precies prehistorie voor dat was zo. Was dan in die tijd moet voorzitter van de communistensloop is. Het is doordat de jury opgebracht is onder ons. Met de jeugd van de communistensloop moet ik wel zeggen, is dat goed gekomen. Want ik herinner me nog, als op de kaart is van de blok om de nier. De gelijkheid wat onder speelt van de grenzen en in dat tent, een groot podium. En dan nog, dat kleine gasten met ons mochten dat ik aan zijn, een nummer maken, zoals zingen, playbacken. En dat was de jury, met Jurgen Koerman, met Otto Twist. Ja, die mocht dat in de gang komen, pakken dat zelf niet in. En de jury op die moment was de Clash, want dat veel nog nooit zo. De jury was een schaapatijken, hè. Maar ik moet zeggen, de microfoon van carnaval, dat is een eigen gegeven van in de wieg. Met de pap blijft er ingekijken. Want de ma en zijn pa, die zijn goed kameraden van mij. En ik weet nog, in tijd, dat ze zo van de jury, dat waren de carnavalisten waar ze waren. En ze er al zingend gekomen. Wat zeg je? Beschom. Nou, misschien. Maar, weet je wat? Een carnaval niet is. In 73 was het niet Fries carnaval, gewoon door de 6e week. En de jury is geboren de 11 december. Eten? Eigen mond van. De rest van was de perfecte man voor die 4 uur die dan voor in Fries carnaval te werden, dat is de jury. Ik van hieruit, ik ga zeker nog wat voor stemmen. Zeker, Michel. We zitten met een live verbinding met Michel. Ik weet niet, als er nog iemand een vraag heeft aan Michel, het is het moment voor ze te stemmen. Het liefst over de jury dan, niet over zijn privéleven.